Hey, Gerrit. Hoi Edwin. Hey jongen, wat doe je hier op het arkje? Nou, ik wie hier om een vers voor te lezen dat ik geschreven heb voor een Riksproject. Juist. Het project Friesland in beeld, proza en poëzij. Ja, net volgens mij al. En wat voor gemeente hier is er uitkezen? Ik hier met name die al uitkezen, want daar ben ik Grutbrocht. Juist. En hokker dichters die er in dat katern? Dus die een dichter Boomsma in dat katern. De beste man heeft een tijd in mijn naam wennen. En het vers dat heet Gries November, dat ik me net verzin. En ik heb dat te strol lezen. Ik vond het wel een hele lape tekst om eens witte te litten dat het heel bot gries is in november in mijn naam deal. Dat ik heb net zo volle dingen als je nog het woordje gries nog maar even één keer weer komen litten hebben in mijn eigen vers. Juist. Dus de heeft hij net al te botte lieren litten troch het gedicht? Nee, net bot. Nee, ik heb lezen, ik dacht van oké, ja, mijn naam deal is gries in november. Oké, ja, en? En ja, toen ben ik zelfs maar uiteindelijk maar wat eigen herinneringen en gevoel dat dan hier bij mijn naam deal. Juist. Is het een typisch Gerrit de Vries vers worden? Ja en nee. Ja, want? Ja, want er zit wel wat een draai op het eind. En nee, want het is net botte cynisch. Ook. Oké. En hoe heet het gedicht? Het vers heet Waarom. Oké. Nou, we zijn benijd. Dank u wel, jongen. Ja, alsjeblieft. Waarom is mijn dorp net meer? Oer de Aarsluitdijk riet ik naar het land van Malke en Huning. Gries is de kleur die het regeert deze dagen. De verhoor het neert. Ik houd van dwarkes die het eindig je op dat neert heger is als de tjerke toer en de bjemmen om de half maar jusjes leger. Iver in streekjochter riegen reist de wier te vorgen in de bouw. Al in het jippels vinden hier haar verse groen. Het wordt net zat het wier. Jan Griepma togen mooie appelbakjes en een griepen het loon in. De skeerde sliep, de voddenboer, Bakker Dikland mooi voorop zijn fiets, de balenkoer. Sjouke Durks kom mooi een treienspan in een ekerploegje. Het squaaltje on het lang paard, dat Japke de Jong haar blutste jerriezer oer het stek hingen, zodat ze bordje koer. Siets die het gouden stilet wie, om reden van het grien te suteljen. En dan eindig in het kolenhok. Er stiet net wat er stier. Ivig in streekjochterigen lezen de dwarfgezichten in de leiter van de toer. Heid had ze alle jaren kennen. Het is een nuivere ondervinding te weten dat dit misschien de laatste keer weer, maar beide al wat leer. Voortrieder viel als neer werd thuiskomen.